Goedemiddag, mijn naam is Aars van Afrik, juli 2002. Vraag dus er y kwadraat is 4x en y2 is min 4. We gaan eerst tekenen. Eerst gaan we de rechter tekenen, y2 x min 4. Als x 0 is, is de waarde min 4 hier. Als y 0 is, krijg je de waarde 2x min 4 of y gelijk aan 2. Dus is de rechter, y is 2x min 4. Ja. Dan krijg je de parabool y kwadraat 4 min 4, 4x. Dan krijg je y is dus 2 wortel x. Ja. Die gaat door 0,00. En ook als x 2 is, als x 4 is, krijg je de waarde 2. Ja. Dus bij x gelijk aan 4, krijg je 2 wortel 4 is 4. Dus bij 4 krijg je hier de waarde 4. Ja, bij 4 krijg je de waarde 4. Ook min 4 kun je krijgen, plus een min wortel 2 krijgen. Bij min 4 betekent dus dat die zo loopt. Ja. Zoek de oppervlakte begrensd door die twee rechten, dat is deze oppervlakte hier. Ja. Nu, 4 hier is gegeven, 2 min 4, dat betekent dat de hoogte hier is de waarde 4. Dus die hoogte hier is 4. Ja. Die hebben we later nodig om te berekenen. Ja. Die kun je verder berekenen om daar te vinden. Ja. Nu, hoe gaan we dat doen? Dan gaan we in 4 delen delen. Ja. Om de oppervlakte te berekenen, je kunt eerst... Ja, dit zijn twee delen, 1 en 2. Ja, en daarna, de bovenste delen zijn ook twee delen, noem je 3 en 4. We gaan eerst het onderdeel doen, 2 en 1. Ja. Daarvoor teken eventjes duidelijker wat hier te zien valt. Je hebt hier een rechte en daar een kromme. Ja. Nu, dit punt hier heeft de waarde 1. Ja, hoe weet je dat? Omdat als wortel 2x gelijk is aan 2x min 4, dat geldt voor de waarde 1. Als je 1 hebt... Dan krijg je hier 2. En daar krijg je ook min 2 en 2. Het moet dus hebben min 2 zijn 2 en min 2. Ja, 2 moet buiten staan. Ja, voor min 2 krijg je dus min 2 is min 2. Dus bij de waarde 1 heb je een gelijk die snijpunt. Dat is de waarde 1 hier. Ja, dat is 2 en dit is 0. Dat gedeelte heeft de waarde. Als je invult krijg je de waarde min 2. Ja. Dat betekent dus het eerste gedeelte, dit hier, is een driehoek. Een driehoek heeft als oppervlakte basis, maar hoogte is er 2. Ja? Basis is hier de lengte 1, hoogte is de lengte 2, en dan krijg je waarde 1. Dus deze oppervlakte is 1, dat is de eerste oppervlakte. Het tweede deel hier is integraal van 0 tot 1, van uw 2 wortel x, 2 wortel x, dx. Ja? Min begint de rol om het toch af en toe waar te nemen. Hier is de formule voor uitwerking. Dan krijg je dus 2 derde. Ja, x tot de macht 3 tweede. Tussen de grenzen 1 en 0. Vermenigvuldig met die 2 die het voorstelt, ik houd over 4 derde in totaal. Want alleen 1 invullen met 0 krijg je 0. En 1 krijg je gewoon 4 derde. Dus de eerste waarde is 1, de tweede is 4 derde. Dit is 1, dit is 4 derde. Nu het tweede deel. Delen boven de x-as. Ja, als je goed kijkt, heb je hier zo'n tekening en zo'n tekening. Ja. Nu, wat we gaan doen is, ja, we zoeken dit hier. We gaan eerst, dit is wortel 2x, dit is 2x min 4, om iets duidelijk te maken. We kunnen nu, als het goed tekent, 0, dit is de waarde was 4, en die waarde is hier 1. Eerst de volledige integraal nemen, en dan gaan we de driehoek van aftrekken. We gaan dus eerst de volledige integraal tekenen, dus de volledige integraal. Berekenen. Ja, en daarna daarvan aftrekken de oppervlakte van de driehoek die je daar vindt. Ja. Eerst deze integraal hier. Dat is de integraal van 0 tot 4 van 2 wortel x dx. Ja. Terwijl dit hier is een integraal opnieuw. Ja, van 2 tot 4, hoogte 4 van een driehoek. Ja. We gaan eerst de integraal uitrekenen. De integraal hier. Wat ik hier doe, is dus 2 derde x tot 3 tweede tussen de grenzen 4 en 0. En we gaan direct de integraal doen. Nu, 0 heeft geen waarde. Als je 2 krijg je 4 derde maal 4 tot de macht 3 tweede. 4 tot de macht 3 tweede ja, is wortel van 4 tot de derde, is wortel 64, is dus 8. Je krijgt dus 8, 4 maal 8 geldt tot 3 is 32 derde. Ja. Nu, aan de andere kant, de driehoek die je vindt hier, de driehoek hier, is een hoogte 4. Dus dit is
3 maal 4 gedeeld door 2 is dus 6, oppervlakte 6. Je krijgt dus 32 derde min 6. Ja. 32 min 6 is die waarde. Je krijgt in totaal 1 plus 4 derde plus de waarde hier plus 20 derde. En samen geeft dat 27 derde. Dit is 3 derde, is 27 derde, oftewel 9 antwoord T. Dank wel, bye bye.